Wie is daar? Ik was bijna vergeten hoe mooi je bent. Wat is dit voor misselijke grap? Ik heb je zo gemist. Dan had je me niet op moeten sluiten. Dat heb ik niet gedaan. Ik kan er niet uit, of wel? Ik kan jou niet opgesloten hebben. Omdat ik hier zelf al bijna 5 jaar gevangen word gehouden. Degene die jou heeft opgesloten, dat was ik niet. Maar een bedrieger. Ik ben de echte Olaf. Olaf Grafhard. Graaf van Gravelijn. Als jij Olaf bent. Mijn man, Olaf. Wie is er dan nu de graaf? Falco Peregrinus. Wat is dat? Volgens mij is dat een paard. Ja, dat had ik wel gezien. Ah. Het kan een vogel zijn. Ja, of niet natuurlijk. Paardje. Hey. Wat doe jij nou hier? Zie je wel. Hey. Wie ben jij? Dat paard is van mij. Maar dat is... Lies, ga weg bij hem. Wat is er aan de hand? Heeft hij een klap van de molen gehad of zo? Waarom zo vijandig? Hij is op zijn achterhoofd gevallen. Waarom doet hij zo stom? Hij heeft ons niet gezien in die herberg. Hij weet niet dat wij weten... Laat maar even. Wat wil je van ons? Ik kom jullie waarschuwen. Jullie lopen groot gevaar, jongens. De graaf die weet dat jullie op weg zijn naar Ravelijn. Ja, natuurlijk weet hij dat. Dat heb jij hem verteld, vuile verrader. Spike, kom bij mij. Dus jullie weten... Dat jij Samuel en de bandelingen verraden hebt. Ja. Laat ons er langs. Of anders. Of anders wat? Ja, dat klinkt allemaal heel stoer en zo, hoor. Maar wat wil je doen? Ja, dat gedeelte had ik nog niet helemaal uitgewerkt. Oh, gelukkig. Ik was al bang dat je een plan had. Nee. Maar Falco was 5 jaar geleden plotseling verdwenen. Zonder een spoor achter te laten. Falco is nooit verdwenen. Hij is een kundig beoefenaar van de zwarte magie. Gedaanteverwisseling is slechts één van de kunsten die hij beheerst. Samuel had gelijk toen hij zei dat Falco niet te vertrouwen was. Dus dat verhaal waar Falco mee kwam dat Ravelijn bedreigd werd, dat was een leugen? Nee, dat was waar. Ravelijn werd bedreigd alleen dan door hem. Alles wat hij vertelde, de aanvallen, de vijandelijkheden... Het allemaal door hem georganiseerd om de macht in Ravelijn over te nemen. Dus Falco nam Olaf's... Ik bedoel, jouw plaats in. En al die jaren heeft hij jou... Hier onder het Belfort gevangen gehouden, ja. Maar als Falco een andere gedaante kan aannemen... hoe weet ik dan dat je het nu wel echt bent... Ik ben net zo echt als jij. Ja? Ja, Gravenhartje. Ja. Oh, je bent het echt. Oh, ik heb je zo gemist. En ik jou. De ruiters. Ruiters? Wat voor ruiters? Als Falco zo'n gemene tovenaar is als jij zegt, we moeten ze waarschuwen. Laat me vliegen waar jij vliegt. Laat me kijken waar jij... Jullie zijn niet welkom in Ravelijn. Keer terug. Dit is niet jullie land. Dit is niet jullie strijd. Oh nee. Wij zijn hier voor onze vrienden. Ga opzij. Jullie zijn niet de enige met speciale wapens. Ik heb jullie gewaarschuwd. Wat doet hij nou? Wow.
gehoord. Hij makkelijk praten. Ze zijn er te veel. Doe dan wat. Thomas, moet je vuur op al die beesten en bang voor vuur? Ja, dat kan alleen als ik me concentreer. Dat lukt even niet zo lekker. Thomas, het lukt niet. Het heeft nog geen zin. Zolang hij daar staat, blijven die vogels komen. Doe er dan wat aan. Komt hij nu mee? Nee, jij had goede ideeën. Hier blijf jij. Nee, nee, nee. Het spijt me. Vergeef me, heer. Ga naar de graaf. En vertel dat er 5 ruiters er zijn. Ja. Ja. Schiet op! Nou, daar zijn we mooi vanaf. Dit kan niet. Jullie willen vechten? Heel onverstandig. Jullie zullen dwergen zijn tegenover mijn reuzenmacht. Maak Draconicon klaar! Maar, wat doen we nu? We gaan naar Ravelijn, hoe dacht je dan? Is dat zo? Ja, wat wil je dan? Hier wachten tot de bannelingen ons hebben ingehaald? Die hebben onze krachten niet. Thomas, wij hebben onze krachten niet. Maar we hebben het beloofd. Aan Samuel, aan Halina, aan... En aan Samira, dat weten we. Mister. Hé, waar heb jij het nou weer over? Ik mis de stem van Halina. Nu weet ik niet wat ik moet doen. Natuurlijk weet je dat wel. Hé, jij bent Ridder Joost. De dapperste ruiter van het graafschap Ravenbos. Echt? Nou, kom op. Zijn jullie klaar? We moeten een stad bevrijden. De 5. Ze zijn... Ik weet het. Ik heb alles gezien. Laat ze maar komen. Daar. Dat is hem. Hallo. Hallo. Daar. Niet bang zijn. Het zijn vrienden. Bewaak het Belfort. Ik zorg voor versterking. Mannen, bewaak het fort. Burgers van Ravelijn, er zijn indringers in de stad. Deze vreemdelingen zijn gewapend en gevaarlijk. Maar vrees niet. De wachters zullen jullie beschermen. Thomas! Joost! Maurits! Jongens, waar zitten jullie? Kom op, jongens! Weet je, ik geloof er helemaal niks van dat ze hier zijn. Die zijn gewoon terug naar de stad. Ik had naar jou moeten luisteren. Ze zijn hier hartstikke ongelukkig en dat is mijn schuld. Je weet dat dat niet waar is.
ik heb mijn zin doorgedramd. Ja, dat heb je gedaan. En ja, ik heb er toch ook over nagedacht of het verstandig was om te verhuizen. Dat hebben we samen beslist. Dus als het iemand schuld is, is het de schuld van ons samen. Nou, loop alsjeblieft een beetje door. Want volgens Maurits moet die poort hier ergens zijn. Sophie, doet toch niet zo raar. Die poort die bestaat helemaal niet. Ze staan gewoon ergens op een bus te wachten. Dat komt allemaal voort uit die fantasiewereld van Maurits. Die jongen die wil de werkelijkheid ontvluchten. Dat is heel normaal voor een jongen van zijn leeftijd. Dat is heel normaal. Het is ook heel normaal dat zijn broertje er gewoon in meegaat. En weet je wat ook heel normaal is? Dat zijn moeder, ik dus, daar allemaal schilderijen over gaat maken over die fantasiewereld. Allemaal tegelijk. Rutger, er is iets aan de hand. Ik voel het gewoon. Maurits! Thomas! Jongens! Joost! Waar zitten jullie nou? Weet je wat ik ook zo raar vind? Dat ik er helemaal niets van gemerkt heb. Ja goed, ze vonden die verhuizing niet zo erg leuk, maar ik heb ze weggejaagd. Dat vind ik helemaal niet zo raar, want als je ergens anders mee bezig bent, heb je helemaal niet eens in de gaten wat er om je heen gebeurt. Lijkt me heel handig hoor, in een operatiekamer als je iemand zijn zenuwbanen aan elkaar staat te naaien. Maar in het dagelijks leven is het ietsje minder ideaal. Oh, het is dus toch mijn schuld. Dat zeg ik toch niet? Nee, maar dat bedoel je wel. Ik heb hier helemaal geen tijd voor. Het gaat nu niet om jou. Dus of je houdt je mond en je helpt me zoeken, of je gaat naar huis. De kinderen hebben ons nodig, Rutger. Wat is er met die lui? Ze vallen hem niet aan. Nee, het is net alsof ze niet willen vechten. Nee, ze wacht ergens op. De paarden worden bang. Niet alleen de paarden. Ik ken het geluid. Ze moeten afstijgen voor ze ons eraf gooien. Zaten te wachten. Wat doen we nu? We hebben ze eerder verslagen. Nee, we zijn toen heel hard langs ze heen gereden. Dit is net even wat anders. Ruiters, dit is niet jullie strijd. Samuel heeft jullie voor zijn karretje gespannen. Als jullie nu gaan, blijven jullie leven. Of ik laat mijn graffers los. Jullie hebben 10 seconden om te antwoorden. We hebben geen 10 seconden nodig, toch? Nee. Wij gaan nergens heen. Als u wil vechten, dan vechten we. Ja, of geef je vast over, hè, voordat we je verslaan. Joost, mij verslaan? Zie mijn wachters en mijn graffers. Jullie zijn zwaar in de minderheid. Dan zou ik nog maar eens goed tellen als ik jou was. De bannelingen, ze zijn er. Wat? Je weet het, hè, Thomas? Eerst de slechterikken verslaan en daarna komt de rest pas. Wat? Ja, tuurlijk. Samuel, het spijt me werkelijk dat ik je blind heb laten pikken. Anders had je met je eigen ogen kunnen zien hoe die legendarische 5 van jou vernietigd worden. Inwoners van Ravelijn, luister naar mij. Deze 5 ruiters zijn niet jullie vijanden, maar 5 dappere helden die Ravelijn komen bevrijden van het juk van graaf Grafhart. Dat kunnen ze niet alleen. Daarbij hebben ze jullie hulp nodig. Graffers, vernietig die ruiters. Gaat het niet lukken? Laat ze zo dichtbij komen dat je ze kunt raken. Maar niet zo dichtbij dat hij ons raakt. Doet niks. Shit. Vuur! Vuur!
Thomas, doe niet achterlijk. Het lukt niet. Het lukt me gewoon niet. Ruiters, hoor mij. Hoor mij. Het lukt niet. Zonder pentagram kan ik ze niet bereiken. Mevrouw? Corda. Ik maakte me zorgen om u. Ik had gezien hoe de graaf u meenam naar de kelders. En nu staat... Wat is dat? Hoe kan dat? U bent boven en de ruiters staan op het marktplein. De man die mijn vrouw en mij gevangen heeft genomen is niet de echte graaf. Raffelijn is in gevaar. Maar zoek de sleutels, Corda, en haal ons hieruit. Ze moeten een zwakke plek hebben. Achilleshiel, hoor je. De scharnieren bij een knieën. Daar moeten ze ruimte houden. Leg dat straks maar uit. Samira's broer. Het is daar zijn de verloren zonen van Ravelijn gebleven. Ze worden gebruikt als bestuurders van de graffers. Help ons. Dit zijn geen betoverde wezens. Het zijn gewoon machines. Hij heeft gelijk. Sloop ze. Kom, de graaf. Ja! Wat? Graffers, wachters. Laat ze maar zien wie hier de baas is. Goeie kant op. Nu alleen de graaf nog. Maar waar is hij? Daar. Waarom vlucht hij niet? Geef het op. U heeft verloren. Uw wachters zijn gevangen. Uw graffers zijn verslagen. Dachten jullie nu werkelijk dat dit alles is wat ik had? Nee, ruiters. Ik heb mijn ultieme wapen tot het laatst bewaard. Samira, wat gebeurt er? Moeten we daar bang voor zijn? Spike! Bent u alle uitgelachen? Aanschouw dan nu Draconicon. Wat is dat?